Ik ben terug, dames en heren. Ik ben terug. Drie keer raden wie daar Pukkelpop heeft overleefd. Ik niet. Ik slaap al 2 dagen. Ik heb zo goed gefestivald dat ik al 2 dagen slaap. Deze sjaal heb ik gestolen op Pukkelpop. Er zijn heel veel dingen gebeurd toen ik weg was. En daarvan is dat ik de zwaarste kater van mijn leven heb. En dat ik waarschijnlijk 30 jaar ouder ben geworden op dit festival. Maar oké. Ik hoop dat jullie niet te veel bullshit hebben gezien op YouTube terwijl ik weg was. Ik voel de comments al komen van mensen die gaan zeggen: vieze vuile flikker, knip je nagels. Het ziet er echt niet uit. Ik vind de nagelknipper niet meer. Ik ga ook geen kopen. Ik ben zo scared dat ik geen geld meer heb voor Red Bull en dat ik nu dit drink. What the fuck is dit? Eén slok hiervan, hij heeft ook direct diabetes. Dat is gewoon suiker in een blikje, maar oké. Er is ook een nieuw liedje op YouTube waar iedereen een parodie op maakt. Laten we er even naar luisteren, want ik denk dat het een goede pokoe is. Het liedje noemt Pull Up Game Strong van SBMG. Ik ga niet naar school. Ik ga inderdaad niet naar school. Oké, toppie. Ik moet mijn nagel echt knippen, what the fuck is dat? Als ik aangevallen word op straat, krab ik gewoon je ogen uit. Nice. Het is weer zo'n liedje van mensen in Nederland. En ik vind dat alle muziek de laatste tijd hetzelfde klinkt. Ik bedoel... Laat me zitten naar je kant. Ik wil lekker naar je test. Dit is hetzelfde liedje. Oké. Heel veel YouTubers hebben dus een parodie gemaakt op dit liedje. Ik weet niet waarom, maar ik denk dat ze het gewoon doen omdat op een parodie krijgen heel veel views. En je zou dan denken dat je daar veel werk in moest steken en zo. Nope. We gaan weer mensen uitschelden omdat hun parodie zo goed is. Er zijn heel veel parodies en deze keer zijn het geen YouTubers met 3 subs. Deze keer zijn het YouTubers die wel een paar subscribers hebben. Dat vind ik leuker om te doen. Dan heb ik ook weer meer views. Een van mijn favoriete YouTubers aller tijden heeft de parodie gemaakt op dit liedje. Ik weet niet of jullie hem kennen. Ik denk dat jullie hem wel kennen. DutchTuber Ascara. Mijn dikzak vriend zit er ook. Yo. Hij heeft dus een video gemaakt, een parodie, en het punt ervan is waarschijnlijk gewoon dat zijn vriend dik is. Liedje noemt ook J&D is dik. J&D is dik, J&D is dik, hij is fucking dik, ik weet hoe dat komt. Wow! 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 Ik ga ook een parodie maken, joh! Ik wil ook geld! Als dat echt geld is, dat is echt heel veel. What the fuck? Ik ga ook een parodie schrijven. Tijd om ook een parodie te maken, oké. Let's do this. Doneer mij wat geld! PayPal hier beneden! Ik wil heel veel geld! Ik wil heel veel geld! Ah. Fuck die shit. Oké. Hier zit te veel geld in deze clip om erop te haten. Ik ga niet naar school! Ik wil heel veel geld! YouTuber, leuke parodie. Leuke schoenen ook. Lijkt op van die bowling schoenen die je zo aandoet als je moet gaan bowlen. Maar ik mag niet haten op die schoenen, want die zijn duur. En dure schoenen zijn mooi. Volgende parodie. Shoutout DutchTuber. Like je op je video. Nice. De nieuwe parodie is van Winston Julian. Deze guy is zijn wenkbrauw. What the fuck? Kijk, ik wil niet stoerden of zo, maar yo, scheer even je wenkbrauw. Je wenkbrauw is echt zo ver van een unibrow worden. Er is echt iets mis met deze guy zijn hoofd. Ik weet niet wat is, maar ik denk dat het aan de wenkbrauwen ligt. De wenkbrauw gaat zo helemaal zo en dan. Woehoe! What the fuck? Voordat ik ga reageren op zijn parodie, moeten we even iets doen. Sorry voor de korte onderbreking, maar ik krijg ineens een heel goed idee. Oh. What the fuck? Bijna kotje in de video, what the fuck? Kijk, dus hier hebben wij het hoofd van deze guy. Kijk, als wij nu even kijken naar de wenkbrauw, zien wij dus dat die bijna verbronden is. Dus als we hier zo een beetje kleuren, zo, jabla, en dan zo. Zijn wenkbrauw is gewoon bijna 1 unibrauw. Jij wint de prijs voor de gekste wenkbrauw van YouTube Nederland. Nice. Tijd voor de parodie. Hey, yo. Stijve tepel alert. Stijve tepel alert. Stijve tepels in deze videoclip. Echt rare tepels. Ik zou dan, als ik een clip maak, gewoon zorgen dat ik geen stijve tepels heb. What the fuck. Jij bent fucking cringe. Jij bent fucking cringe. Jij ook. What the fuck. Die stijve tepels zijn er nog altijd. What the fuck. Salami tepels. Het zijn grote salami tepels. Ik zorg dat als ik een video opneem, dat ik geen stijve tepels heb. Zie jullie stijve tepels? Ik zie geen stijve tepels. Ja. Zijn duidelijk stijve tepels. En als jij gaat zeggen tegen mij, dat zijn geen stijve tepels. Yo, what the fuck is het dan wel? Oké. Jij hebt stijve tepels. Jij hebt stijve tepels. Ah. Iets op jou. Jij hebt iets op ons. Hey. Veel cringe. Wow, in elk shot. Stijve tepels. Kan deze parodienaam dus veranderen naar Pull Up Game Strong Winston Julian parodie stijve tepels? Dan zou ik de refrein ook veranderen naar dit. Hey. Hey, oké. Oh my god. Mijn tepels zijn stijf. Mijn tepels zijn stijf. Hey.
stijve tepels hier. Stijve tepels hier. Ik heb stijve tepels. Ik heb stijve tepels. Stijve tepels hier. Stijve tepels hier. Hey. Betere parodie. Verander even die video. Upload hem opnieuw. En je gaat meer views krijgen, bedoel. Bedankt Acid voor de tips om mijn video beter te maken. Dacht je nu dat na twee parodies al gedaan was? We hebben de dekzakkenparodie gehad en de stijve tepelparodie. Maar er is meer. Er zijn nog parodies. Er zijn nog mensen die gekletst willen worden door mij. Stop met parodies te maken of ik maak je helemaal kapot. Zorg dat je geen stijve tepels hebt in je videoclip. Ik ben mega dik, maar snap je. Je bent niet dik. Weet je waar ook niet dik is? Je haarlijn. Jouw haar is nog erger dan mijn haar vroeger. Even serieus, wat is dit? Dit is echt iets raar. Dit is Adolf Hitler haar. Maar, dik zijn, dat is dom. De Katja Simo. Kijk, ik wil niet stoer doen. Ik wil niks zeggen. Maar wat ik daar zie. Kijk, ik weet niet of het in Nederland een ding is of zo. Is het in Nederland misschien mode om stijve tepels te tonen? Maar dat ding daar is 100.000% zeker. Of een stijve tepel. Of er zat gewoon een rond bolletje in je tepelzakje. Ik weet niet wat het is. Stijve tepels zijn geen ding. Stijve tepels, ik ben anti. Bij meisjes, goed ja. Maar bij jongens, nee. Nee. Bij jongens heb je stijve tepels en nog iets wat stijf is. Ik vergelijk het met elkaar, snap je? Je wil ook niet dat iedereen ziet dat je een stijve piemel hebt. Dus waarom zou je dan stijve tepels wel pushen? Ik wil graag een petitie starten. Smash het duimpje omhoog als jij ook anti-stijve tepels bent bij jongens. Ik vind het helemaal niet aantrekkelijk. Ik vind de hele afknapper. Stop stijve tepels nu. Door het duimpje omhoog te smashen op deze video. Want ik kan er niet meer tegen. Ik vind het niet goed voor mijn ogen en mijn... Nee. Geen stop stijve tepels nu. Voor het erg. Kijk, ik vind het altijd leuk dat ik hem kan gaan op parodies van andere mensen. Misschien is het tijd dat ik ook eens een parodie maak. Ik weet niet of het gaat lukken, maar stel deze video haalt 20.000 likes. Dan ga ik een parodie maken op het volgende liedje die bekend wordt in Nederland. En dan maak ik een parodie om te tonen dat ik kan haten, maar dat ik ook wel gewoon een oké parodie kan maken. Hey Timmy, je moet even luisteren naar mij. Even Timmy, luisteren, gap. Deze ziet er goed uit. De boys flexen hard. Ik denk dat deze parodie fire is. Cybermovie strong, cybermovie strong. Heb je deze parodie echt gesproken door de microfoon van je telefoon? Of de... They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine. Kijk, je hebt wel geld om een Gucci polo te kopen, maar je hebt geen geld om een deftige mic te kopen of zo. Maak dan gewoon geen parodie. Maak dan geen muziek. Als je muziek als dit klinkt... Ik ben fucking blij, jij weet hoe dat komt. Oké, maar eigenlijk moet ik hier echt niet op haten, want straks ga ik naar Nederland en word ik gewoon neergestoken door deze guys. Ik geef jullie een tip, spreek jullie... Parodie niet in door een aardappel. Doe dat niet, anders klinkt het fokt. En verkoop je Gucci polo. Koop daarmee een betere microfoon en maak dan deze parodie opnieuw. En dan ga je een beetje beter geluid hebben, want nu klinkt het echt gewoon... Ik heb iets gedaan, jij hebt iets gedaan. Geen tijd, geen... Want wij hebben heel veel views. Geen tijd. Heel veel views! Je hebt heel veel... Je hebt echt heel veel views. Andere cash, hey. Andere hoop. Ja, nee, dit is hem niet, sorry. Ik wil niet haten of zo, maar dit is hem niet. Het middelde van een parodie moet hier liggen. Bij jou ligt het daar. Zo, op de grond. Ik weet niet wat ik daar zie. Ik weet niet wat dat is. Ik denk dat dit een stijve tepel is. Fuck! Hey, genoeg parodies. Ik voel ook iets komen, denk ik. Dames en heren, bedankt om te kijken naar deze video. Vond je het niet leuk? Smash je zeker een duimpje omhoog. 20.000 likes en ik gooi mijn eigen parodie op YouTube. En nog niet op elk liedje. Er moet eerst een liedje bekend worden en dan ga ik zo ook een parodie maken. Dus dames en heren, tot de volgende keer. Mijn naam is Acid. Ik zou zeggen, adieu, tot de volgende. Tjallas. En altijd onthouden, veel hoeren neuken. Is goed voor de stijve tepels. Adios, bitches. Wel, dat was mijn range, zeg. Fuck.